Squid Game Like Challenge. Like deze video sneller dan dat ik mijn Squid Game kostuum aantrek. Oh, ik ben al in de kamer waar die staat. 3, 2, 1... Ik was pittig snel. Ik ben speler 0. En ik kan zelfs een masker kiezen. Maar daar heb ik geen tijd voor. De challenge is simpel. Vang elke bewaker. En daar hebben we de eerste. Het driehoekje. We moeten hem ons laten volgen. En dan op het juiste moment laten we hem... Yes! We hebben de eerste. Nog twee te gaan. Hier is de tweede. Namelijk het vierkantje. En we doen het weer op dezelfde manier. We laten hem ons volgen. Yes! We kunnen de tweede wegstrepen. Nog één te gaan. Er staat daar al iemand bij de rand. Ga me nou niet vertellen dat dat het rondje is, hè. Als dat hem is, hebben we hem... Oh nee, het is weer het driehoekje. Ach ja, dan laten we hem nog een keer duiken. Doei! Oh my gosh. Het zijn niet alleen de bewakers, maar het is ook de pop. En ze ziet er zo eng uit. Driehoekje. Ga je nou weer willen duiken? Ach ja, ga samen maar. Daar is het rondje. De allerlaatste om te winnen. Yes! Dit was een best wel makkelijke challenge. Oh my gosh, ik ben mijn wollen kwijt. En ik heb het op het rennen gezet. Ik weet alleen niet of ik snel genoeg ben. Ik wil eigenlijk proberen om ze allemaal tegelijkertijd af te maken. Oh, viel hij nou uit zichzelf naar beneden? Ach ja, in dat geval, doei doei! Maar nu ben ik benieuwd. Wat nou als ik eruit zie als een bewaker? Zouden ze me dan aanvallen? Moment van de waarheid. Oeh. Oh snap, ze weten dat ik een indringer ben. En op zich is dat best logisch. Ik ben namelijk veel kleiner en mijn masker past niet. Ik heb ze weer bijna allemaal achter me aan zitten. Wat doet hij de hele tijd bij die rand? Hij valt weer. En ik kan zelfs de pop zijn. Alleen mijn haar matcht niet. Dus ik zet een dalmenes op. Oh, ze weten dat ik niet de echte pop ben. Laat me met rust, laat me met rust. Ah. Maar dit was nog alleen maar voorbereiding voor de echte Squid Game. Oh snap, oeh. Hij is veel enger dan de pop. Dit is rood licht, groen licht. Het is heel simpel. Je moet stoppen wanneer hij zich omdraait. Oftewel bij het rode licht. En tot nu toe gaat het best wel volgens plan. Oké, we kunnen nu over de finish, right? Yes, ik heb het gehaald. Met een koprol. Dat was best cool. En dit spaarvarken wordt gevuld met geld. Kies één van de bakjes. Spam in de comments een getal van 1 tot 4. Ik kies voor 3. Hopelijk is het een... Oké, het is een cirkel. We moeten heel voorzichtig proberen de cirkel eruit te klikken. Normaal is het meer snijden, maar het is op een telefoon. Ik noem het klikken. Tot nu toe gaat het best wel volgens plan. Je moet hier stabiele handen voor hebben. 1 foutje en het cirkeltje breekt. En dan ben je af. Dan mag je niet meer meedoen. Let's go. Het ziet er goed uit, right? Het spaarvarken wordt gevuld. We moeten zo snel mogelijk tikken. Namelijk touwtje trekken. Als ons team sterker is, valt het andere team naar beneden. En dat is de bedoeling. Ik bedoel, het klinkt misschien een beetje flauw, maar het is de bedoeling. Of hun winnen, of wij winnen. Helaas is het niet mogelijk om gelijk spel te spelen. Oh my gosh. Dat komt een soort van door ons getik. Dit is onze tegenstander. En dat zijn knikkers. Dan weet je dat. Het is steen, papier, schaar. Oké, zij kiest steen. In dat geval kies ik papier. Yes! Ik heb gewonnen. Ik ben ook gewoon aan het dansen, terwijl er is net iemand ingemaakt. We moeten het juiste glas kiezen. 1 is echt, 1 is nep. Maar als we de neppe kiezen, zijn we af. Oké, het was links. Oeh. Daarna was het rechts, I guess. Dan was het weer links. Ik hoop het. En dan was het geloof ik 2 keer links. Oké, ja. Was het links of rechts? Oké, we moeten snel zijn. Oké, ik kies links. Ik kies links. Ja, ja, het was goed. Let's go. Ik ben als eerste. Yes. En dit is denk ik het allerlaatste spel. Want ik zie niemand anders. Het is een mega lastig parcours. Met allemaal obstakels. En we moeten het eten pakken om een beetje energie te hebben. En dit dus te kunnen halen. Dat zijn wel een hoop hamburgers voor 1 iemand. Oh my gosh, is dat een bewaker? Nu gaat de laatste battle beginnen. Come on, ik maak je in. Ik heb hier zo lang voor getraind. 5 minuten om precies te zijn. Oké, we moeten klikken. Zo snel mogelijk. Come on, come on. Oh, ik wil dit eigenlijk niet. Oh, ik dacht heel even dat ik af was. Dat was zo creepy. Oké, let's go. Hebben we de bewaker ingemaakt? Hebben we de bewaker ingemaakt? Ik zie een busje. En er zit heel veel geld in. En wij zijn vrij. Met een hoop stacks. Ik weet niet of je daar blij mee bent. Na al die ernstige gebeurtenissen. We kijken er ook echt zo naar van... wat moet ik daarmee? In dit spel moeten we de juiste dingen verzamelen. En de juiste kleding uitkiezen voor dit koppeltje. Maar we kunnen er ook voor kiezen om de verkeerde kleding aan iemand te geven. En dat ziet er best wel hilarisch uit. Maar hey, we hebben dat goed gedaan. Het grappige aan dit spel is dus dat je 2 mensen tegelijkertijd bestuurt. En je kunt er dus voor kiezen om ze de... Uh-oh. En je kunt er dus voor kiezen om ze de juiste kleding te geven. Maar je kunt er ook voor kiezen om ze de verkeerde kleding te geven. En ik denk dat dat best hilarisch is. Laten we dat zo meteen proberen. Maar eerst doen we het op de juiste manier. Oh, wow. Tot nu toe hebben we het perfect gedaan. We gaan het nu omkeren. Nu gaat het er waarschijnlijk hilarisch uitzien. Gewoon iemand in zijn onderbroek op een skateboard. Dat moet een Olympische sport worden. Onderbroek skateboarden. We hebben het nu dus expres omgedraaid. Dus die jongen die loopt lekker in een jurk rond. Waarom niet? Vanaf nu doen we het weer zoals het spel het bedoeld heeft. Ik weet niet wat er gebeurt als we hier doorheen gaan. Maar oeh. Oké, daar gaan we. Stukje zwemmen.
Ik heb nog nooit echt een videospel gespeeld waar je twee mensen tegelijkertijd bestuurt. Het klinkt best lastig, maar je doet het allemaal met één vingerbeweging. We hebben die jongen een bikini aangedaan. Staat hem goed. We gaan het expres weer omkeren op dit moment. En ze gaan samen op een motor. Oh, nu is het weer makkelijker. Nu bestuur ik eigenlijk gewoon één voertuig. Dat is makkelijker dan twee losse mensen. Ze hebben wel mooie hoedjes. Ik heb het expres weer omgedraaid. De jongen die gaat met een blonde pruik op een skateboard. Van de duikplank. Even lekker zwemmen. Dit spel is geniaal. En het is dus de bedoeling dat we zoveel mogelijk geld meenemen. Zodat we meer jurken en pruiken kunnen kopen. Ik heb geen idee waarom. We pakken een mooi kostuum erbij. Het is ook zo mooi, hè? Als je ergens overheen wilt lopen en het is een klein bruggetje of zo, dan houden ze elkaar vast. Zo cute. Duiken! Let's go. En ik heb het weer gehaald. Het volgende spel is het besturen van een megavoet. Je moet proberen om schoenen te maken. We maken de schoenen roze met een beetje blauw en een beetje groen. Alleen we moeten uitkijken voor de obstakels, anders gaat onze schoen kapot. En dat willen we niet, want het is een schoen. Kom op. Oh, het is een vliegende schoen. Dit lijkt wel een creepypasta. Het verhaal van de vliegende schoen. We kunnen de schoen rood of blauw maken. Rood. Oh, dat ziet er cool uit. In dit spel maak je dus eigenlijk gewoon een sneaker. Een sneaker die schaatst. Je maakt dus eigenlijk gewoon een sneaker. En je mag zelf bepalen hoe die eruit ziet. Zolang je er maar voor zorgt dat hij niet beschadigt. Dit is geniaal. Hebben we het goed gedaan? We kiezen voor een kerstsok. We moeten dus eigenlijk gewoon alles meenemen wat we zien. We maken hem goud. En we mogen zelf de kleuren kiezen. Nou, de schoen die gaat weer vliegen. Met dat geld kunnen we uiteindelijk nieuwe onderdelen voor de schoenen kopen. Denk ik. Weet ik veel. Ik ben geen schoenexpert. Deze nemen we mee. Twee skielers. Geld, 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 geld. Voel me net meneer Krabs. We maken hem oranje. Geel of groen? Spam het in de comments. Ik ga voor geel. Dit is een best wel mooie schoen. Ik denk dat deze tegenwoordig verkocht zou kunnen worden voor een paar honderd euro. Ik weet niet of ik de enige ben, maar sommige schoenen lijken gewoon steeds duurder te worden. We maken hem rood met een beetje groen. Dit lijkt een beetje op een clownschoen. Sorry. Ik denk dat Pennywise hem mooi zou vinden. Ik vind het zo grappig wanneer die schoen begint te vliegen. Ik bedoel, het is een been. Die kun je toch ook gewoon optillen? Maar oké, vliegen is cooler. Kunnen we hem niet twee kleuren tegelijk maken? Nee. Schoen, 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 schoen. En we hebben het weer gehaald. En deze keer tot en met de 6. Kunnen we ook alle sokken tegelijk pakken? Oh, dat kan. Dus eigenlijk hoef je soms niet eens te kiezen. Maar moet je gewoon pakken wat je pakken kan. Net zoals bij een koekjestrommel. Gewoon alles pakken en opeten. Het geld kunnen we niet laten liggen. Waarom valt het geld eigenlijk niet naar beneden? Bestaat zwaartekracht niet in dit spel? Laten we onze schoen roze maken. Even een lekker stukje schaatsen. Hier nog twee stukken schoen. And we did it. Maar we hebben nog een challenge. En bij deze challenge moet je proberen om obstakels niet aan te raken. Dat klinkt makkelijk. Maar het is moeilijk. Ik bedoel, we zijn best lenig. Je kunt zeg maar alle kanten op, zolang je maar niks aanraakt. Was ik maar zo lenig, dan kon ik overal naartoe. Ik bedoel, serieus, als je zo lenig bent, dan is er eigenlijk niets waar je niet kunt komen. Zeg maar, sommige mensen hebben een ladder nodig. Maar deze dame kan gewoon een Spider-Man move gooien. Oh my gosh, het gaat nu wel heel erg snel, jongens. Ik weet niet of ik dit uithoud. Oh my gosh. Oh, ik heb de schatkist. Dit gaat best wel goed. Ik weet niet helemaal hoe ik vanaf schoenen maken naar ineens dit ben gegaan. Dit zou eigenlijk een best wel grappige Squid Game zijn. Al denk ik dat bijna iedereen af zou gaan in het begin al. Oké, we moeten perfect door de muur heen passen. En daarvoor moeten we dus de juiste houding aannemen. Ik denk dat deze dame spierpijn heeft de volgende dag. Of misschien ook niet. Waarschijnlijk heeft ze dit al zo vaak gedaan dat ze het niet eens meer voelt. Ik bedoel, Spider-Man heeft toch ook geen spierpijn na te redden van de wereld? Maar na alle Squid Game spanning, een satisfying spel waarbij we overal op moeten stampen. Oh, dat zijn mooie schoenen. En als je nieuwe schoenen aantrekt, oh. Wat is Squid Game? Alle spanning is weg. Ik weet niet. Oh, oh. Oh, die spikes. Oh, kapot eng. Ik wist... Geld. Dat is minder eng. Wat is dat? Oh, dat is een broek. Hadden we de hele tijd geen broek aan? Besef dat ik dat niet eens door had. Ik was zo gefocust op het stampen op cola. En een shirt. Bad eentje. Bad eentje. Dat geluid. En bonus. Dit spel is geniaal. Dus hoe het werkt in dit spel... Oh, sorry blokken. Is je moet eigenlijk... alles proberen te pletten, terwijl je uitkijkt voor de obstakels. Zoals spikes en poepjes. Oh, het is goud geworden! Oh, snap. Nu moeten we extra snel zijn. Dat geld kunnen we waarschijnlijk gebruiken voor upgrades. Maar het pletten van dingen is leuk. Gaan we het doen? Gaan we het doen? Oh, nee. Mijn voet hangt boven de bananenschil. Er is geen weg meer terug. Sorry, dat was een soort van grappig. We weten dus nu in ieder geval dat we de obstakels echt moeten vermijden. Wortels. Oh, nee, die spikes. Als ik nu val. Letterlijk alles in dit spel is gewoon te pletten. Van cola blikjes tot stressballen tot pannenkoeken, hotdogs. Wat is dit? We hebben een vliegticket. Maar ik heb gekozen voor Halloween. Waarin we alle enge pompoenen, spinnen en andere viezigheden moeten pletten. En wat? Ik ben veranderd in King Kong. Oké, ik moet zeggen dat is best wel geniaal. Ik bedoel, King Kong heeft geen eens schoenen nodig. Zijn voeten zijn zo groot. Hij kan de wereld pletten als hij dat wil. We zijn in New York en... we stappen op melk. Dan zijn we in zo'n grote stad en het eerste wat we doen is of op pizza. Ik vind het zonde. Ik weet zeker dat... dit is satisfying. Oh snap, wat? Ik ben veranderd in Godzilla. Oké, dat is op zich best cool. King Kong versus Godzilla. Wie zou er winnen? Dat is geloof ik echt zo'n battle waarvan niemand echt weet wie er sterker is. Ik bedoel, Godzilla is een mega dino en King Kong is een mega aap. Het is allebei best creepy. Ik bedoel, als ze samen zouden werken, zouden ze waarschijnlijk de wereld kunnen overnemen.
Ik hoop niet dat ik zojuist een idee heb gegeven. De pizza ziet er niet zo lekker uit, dat moet ik wel eerlijk zeggen. Maar om er dan gelijk op te gaan staan. Oh nee, een deegroller. Als we daarop stappen, dan rollen we achteruit. Maar die fidget pop, die blijf ik echt het meest satisfying van allemaal vinden. Hij is ook gewoon zo aan het sloffen, weet je wel. Oh snap, als we hier naar beneden vallen, heb ik een probleem. Er liggen ook gewoon overal donuts en dat soort dingen. Oh, dit is wel een heel dun plankje voor een beest van 1000 kilo of meer. Waarschijnlijk meer. Cola. Godzilla houdt niet van cola. Ook niet van hotdogs. Maar het ziet er naar uit dat ik het aan het halen ben. En eigenlijk wil ik zo meteen wel naar een andere stad. Maar eerst een aantal hamburgers. Sommige mensen doen een challenge om te kijken hoeveel hamburgers ze kunnen eten. Godzilla doet de challenge om te kijken hoeveel die er kan. Uh-oh. Oh my gosh, hij valt. Oh. Dat zag er pijnlijk uit. We zijn in Parijs. En dat betekent croissantjes. En slakken. Sorry. Oh, dit vind ik echt heel naar. Oké, eigenlijk is spinnen even naar. Maar toch, slakken. Ze zien er zo onschuldig uit. En ze hebben ook echt zo'n huisje van... Hé, je bent welkom. Maar Godzilla zijn voet is niet welkom. En dat is terecht. Oh, doet het niet pijn? Wat zijn we allemaal aan het slopen, man? Letterlijk alles wat we zien, daar staan we op. Ik hoop maar dat als Godzilla ergens op visite gaat, dat hij zijn voeten veegt. Ik zou willen zeggen dat hij zijn schoenen moet uitdoen, maar hij draagt geen schoenen. We zijn in Dubai. Godzilla in Dubai. Waarschijnlijk gaat hij hier even shoppen. Haalt hij wat mooie kleding. Voor zichzelf. Welke maat zou Godzilla hebben? Waarom zijn dit dingen waar ik over nadenk? Nee, maar serieus. XXXXXXXXXL. En waarschijnlijk dat keer 10. Ik bedoel, ik wil hem niet beledigen, maar het is een hele grote dude. Hij is echt heel groot. Gelukkig mogen we verder om deze insecten te pletten. Als jij één dag zo groot zou zijn als King Kong of Godzilla, wat is dan het eerste wat je zou doen? Zou je mensen bang maken? Stel voor, je bent te klein om een achtbaan in te mogen. Dan ben je waarschijnlijk te groot. We zijn in Egypte. En daar zijn heel veel zandkastelen. En ik ben veranderd in een cowboymeisje. Hé, deze laarzen die zijn echt in staat om gewoon alles te pletten. Als zij per ongeluk op jouw teen staat, je hebt geen teen meer. Alsnog heb ik het mee. Oh, ik dacht dat het een val was. Moet ik vaker Squid Game challenges en satisfying spelletjes spelen? Dat ruimt. Doe dan een like en adios. Job, plet mijn taco's niet! Nee, Bob.